Welkom in Saas-Vee, een gebied met meerdere gezichten. We zijn net met de allerhoogste metro van de wereld omhoog gegaan en ik sta hier nu op 3500 meter op de Mittel-Aladdin. En hier achter mij zie je een draaiend restaurant, het hoogste draaiende restaurant, waar je lekker een hapje kunt eten en tegelijkertijd kunt genieten van fantastische uitzichten. Als je hier naar het topje gaat, naar 3500 meter, dan kun je met rode pistes naar beneden. En je kunt hem zelfs helemaal doorpakken naar het dorp. We zijn net zo'n 600 meter vanaf het hoogste punt hier in Saas-Vee naar beneden gesnowboard en we staan nu bij de Langvlu. En de Langvlu is een van de manieren waarop je vanuit het dorp naar boven kunt. Saas-Vee is een heel sneeuwzekere bestemming en dat is waarom er in de zomer veel skiteams hier achter mij te vinden zijn en waarom je er in november bijvoorbeeld ook al kunt snowboarden. Hou er wel rekening mee dat als je vroeg in het seizoen gaat er niet zoveel kilometers open zijn. Onder andere een deel wat je hier ziet is open en een klein deel tot Morenia. We zijn net boven vanaf de Langvlu via een super toffe en best wel zware zwarte piste omlaag gegaan die uiteindelijk overgaat in een rode piste. En aan het einde van die piste kom je aan het voet van het dorp van Saas-Vee. En hier heb je ook de Velskinbaan. Met de Velskin ben je een stuk sneller boven en dat komt omdat je best wel een eindje moet lopen vanuit het dorp om bij deze lift uit te komen. Daarnaast gaat deze lift in één ruk door naar boven, waarbij je bij de Alpine Express nog weer moet overstappen. En nu we hier toch staan, kan ik je ook gelijk wat vertellen over de oefenweides van Saas-Vee. Hier achter mij vind je de oefenweides van Saas-Vee en die liggen volledig los van alle andere pistes. En je hoeft ook niet helemaal de berg op. En toch is het heel snel zeker omdat Saas-Vee als dorp al zo hoog ligt. Dus het is een ideale plek om met je gezin of als beginner te oefenen. En daarnaast zijn er ook nog van allerlei andere dingen te doen. Je hebt hier onder andere een schaatsbaan waar je lekker op kan schaatsen. En voor de kindjes, voor de echte kleintjes, is er zelfs ook nog een oefenpiste, maar die bevindt zich hier rechts. Vanaf hier snowboard je ook zo het dorp in en kan je ook door het gezellige Saas-Vee heen lopen om wat te eten of even te winkelen. We gaan nu de platje inpakken.
wij hebben echt een heerlijke dag snowboarden erop zitten hier in Saas-Vee. En ik vind, je moet hier echt een keer geweest zijn. Je hebt hier zo mooi uitzicht. De gletsjer is echt waanzinnig. Je snowboardt er langs. Zo dichtbij, de gletsjerspleten heb ik denk ik nog nooit gesnowboard. Het is gewoon super tof. Het dorpje is hartstikke gezellig en uniek. Maar er zijn ook wel wat dingen waar je toch rekening mee moet houden. En dat is denk ik als eerste de infrastructuur hier. Ja, want in november was de infrastructuur al niet heel geweldig door een aantal knelpunten. Nu is het wel aanzienlijk beter, omdat er veel meer liften zijn waar je in kunt. En je kunt dus ook keuzes maken. Ja. En een van die keuzes is of je naar boven gaat helemaal of niet. Ja, want dat is eigenlijk het pijnpunt van Saas-Vee. Want je hebt de Alpine Express hier achter mij. Dat is de manier om omhoog te gaan. Of je hebt de grotere Velskin. Maar dat zijn eigenlijk de enige twee opties om helemaal boven te komen. Maar dan ben je er nog niet. Want dan moet je ook nog met de metro omhoog. Ja, je zit gewoon veel te wachten. Dat is gewoon echt het nadeel van dit gebied. Die Alpine Express is super traag. Die Velskin is echt gewoon een stuk beter. Maar dan alsnog, ondanks de metro eigenlijk net vernieuwd is, dus ben je best wel lang bezig voordat je boven bent. Nou, ik zou zeggen, doe dat lekker 1 of 2 keer per dag. En gebruik daarna de andere liften om gewoon een beetje in het gebied te snowboarden. Want dan is het eigenlijk best wel heel erg goed te doen en is het ook gewoon echt wel leuk. Ja, zeker. Zeker omdat je ook de mogelijkheid hebt om bijvoorbeeld daar links naar boven te gaan. Ik ben even de naam van de lift kwijt. Ja, de Platjen dacht ik. De Platjen, zoiets inderdaad. Daar heb je wel gewoon eigenlijk een soort van mini-deelgebied van Saas-Vee, zou ik het bijna noemen. Omdat er 1 gondel omhoog gaat en alle pistes gaan helemaal naar beneden. Ja. Dat is zeker tof om even te doen, omdat je daar ook weer hele andere uitzichten hebt. Mm-hmm. Tegelijkertijd heb je aan de andere kant voor de beginners ook nog gewoon een heel mooi gedeelte. Met, dat is echt prima. Dat zijn ook gewoon, het zijn sleepliften, maar ze zijn echt snel en rap. En hele lange pistes. Dat zie je ook echt niet overal voor beginners. Lang genoeg om echt goed te oefenen. Ja, en hier vanuit het dorp kun je dus nog kiezen om de Spielbodenlift te pakken. En dan kom je uiteindelijk bij Langfluh uit. Ja, en dan kun je eventueel nog wel verder omhoog als je richting Morenia weer terug wil komen door de sleeplift te pakken. Het is gewoon allemaal niet ideaal. En ook weer zoals de Spielbodenlift, hartstikke mooie, moderne, nieuwe gondel. Ja. Super snel, maar dan kom je halverwege de berg en dan heb je de Langfluh nodig. En dat is ook gewoon weer een ouderwetse aerial tramway, zoals ze dat dan noemen. Gewoon een grote bak die langzaam omhoog gaat, waar je met als sardientjes erin gaat. Ja. Dat vind ik gewoon echt een nadeel. Uiteindelijk is hetgeen wat je hier wil doen snowboarden en niet wachten voor een lift. Ja, maar nogmaals, als je dus slimme keuzes maakt kun je echt wel lekker borden. En het is echt een mooi gebied, een uniek gebied. Ik denk niet dat je het snel op deze manier ergens anders ervaart. Nou, zeker ook met alle 4000ers om je heen. Ja. Dat is ook wel echt een andere sfeer. Ontiegelijk veel toppen boven de 4000 meter. Ja. Zelfs al zit je hier zelf al echt ontiegelijk hoog, dan nog zijn er toppen die boven je uitsteken. Ja. En dat is gewoon wel echt super tof. Dus ik blijf erbij. Hier moet je een keer geweest zijn, maar ik zou er niet mijn vaste gebied van maken. Nee, zeker niet. Ben je nou op zoek naar een ander gebied dat heel hoog ligt, waar die ontiegelijk snelle liften heeft? Bekijk dan eens deze video van Stu by Gletsjer.